Of de eerste keer zwemmen. Dan weet ik ook, de eerste keer zwemmen was ook zo. Ik voor de eerste keer zwemmen, ik dus mam meer. Ik zeg, mam, ik suggereer nou een zwembox hebben. Ja, zegt ze, man, weet je wel niet wat dat kost? Ik zeg, ik heb geen idee. Ja, zegt ze, man, weet je wat hij doet? Heen naar Rijksdaalder, gooit me naar de merk, haal je een meter stof, ik maak er zelf al één. Nou, dus ik door de merk, weet je wel, schoen, meter stof, schoen, wauw. Dus ik meter stof, wat zou de aanbieding? 2 meter voor niks. Ik met 2 meter stof, onder de arm op huivers aan. Hè. En als mam 1 meter stof de kast en voor die andere meter stof maakt hij een zwembox, mensen. Wauw. Wauw, ik was er zo gruzel met mijn nou zwembox. Dus ik meteen naar het zwembad wij waren. Ik zeg, kijk nou mensen. Kijk nou. Kijk je niet. Kijk je niet. Dus ik de 5 meter op. Ik stond boven. Ik zeg, kijk nou mensen. Kijk nou mensen. Kijk je niet. Dus ik neem een aanloop. Ik spring van die bovenste plank. En ik weet nog dat ik dacht. Verrek. Als man met de gymnastiek ingemaakt. Dus ik kletter in dat water. Ik kom boven, zin ik toch een meter stof voorbij dwarrelen, zeg maar. Ik zwem er snel naar touw, weet je wel. Ik mijn zwembox aan de kant aangedaan. Ik kom uit dat water. 2 meisjes moeten dat dan toch gezien hebben. Zeggen van, nou. Ik zei, ja. Ze zegt, nou. Ik zeg, ja. Ze zegt, dat is niet mis. Ik zeg, joh, dan moet je weten, toes in de kast heb ik nog in de meter liggen. Weet je, mijn eerste baantje, mensen. Mijn eerste baantje, zou ik nu eens vergeten, was bij de winkel van Sinkel in Beul. En de winkel verkoopt je alles, hè. Dus ik dat we de eerste keer binnen en zegt, ja, we doen hier aan partnerverkoop, ken je dat? Ik zeg, wat is dat? Nee, zit ik donderdag vuur, weet je wel. Dus de mensen heb ik aangenomen, die achter de balie stonden en zegt, opletten. Nou goed, en de mensen komt binnen en zegt, goeiedag meneer, wat kan ik voor je doen? Ja, zegt de mens, ik ga hier een pak gazonzaad, graaszaad. Dus dan zet je het neer en zegt, nou, opletten. Zeg, wil je er misschien ook door een graasmachientje bij? Zit van graasmachine, kijk dat gras, dat kruien, dat moet gemeentje weer. En verrek zit de mensen iedere dag, doet maar een beetje graasmachientje. Jongen, zit er zenuwen bij, ook een hark nu. Hark zit, mijn hark, dat wordt bij elkaar gehakt weer. Verrek zit de mensen iedere dag, doet een beetje een hark. Jongen, zit er zenuwen neer, hij heeft een kroekker, een kruiwagen. Ik zeg, wat moet ik? Nou mensen, snap je het? De auto vol met spullen, knibbeurs leeg. Iedereen blij. Nog eens zitten. Nou goed, ik kon staan achter de balie, wij wallen, en de mensen komen binnen. Ik zeg, goeiedag meneer. Wat kan ik voor u gedaan? Ja, zit er. Ik ga hier een pak maandverband. Ik zeg, hij in het lever gazonzaad. Nee, zit er, ik moet een pak maandverband. Nou goed, ik zet een pak maandverband hier. Ik zeg, ja, wil je er dan misschien ook nog een graasmachientje bij? Een graasmachientje zit. Wat moet ik met een graasmachientje? Zeg je, goed, dit weekend toch niks doen, kun je net zo goed het gras gewoon mee. En toen kwam er een binnen, echt wat, een vrouw, echt, ze kwam binnen, ze zegt, zeg, mevrouw, wat kan ik voor u doen? Ze zegt, verkopen jullie ook vibrator? Ik zeg, joh, we kopen een vibrator. Hebben jullie ook van die groeven? Zeg, joh, we hebben ook groen. Oh, met van die met zo'n roterende kop. Ik zeg, ja, die hebben we ook. Ja. Oh, zussen, jullie hebben die. Wat fijn. Hoe zet ik die uit? Ja.
En de eerste keer, ik weet ook nog, de eerste keer verleefd, dat zal ik ook niet vergeten. De eerste keer verleefd, dat was, en ik kon dichten, mensen, dichten. Dit is ongelooflijk hoe goed ik gedicht kon lezen. En het zou ik heel graag aan dicht willen voorlezen. Hoe heet ze? Nee, niet dicht, hè, die. Ho, hè? Hoe heet ze? Tilke, wat is goed naam? Tilke. Even staan, hè? Oh. Wat ontzettend speciaal is dit. Dat ik met mijn buurt de eerste keer meteen tot kampioen ben uitgeroepen van de Limburgse buurtencup. Och, dat is een beetje voor straks, Maar, ja, hier is ze. Tilke, een kumpje. Tilke. Tilke. 's Ochtends kan ik dit eten. Omdat ik alleen maar aan die denk. Tilke. Ook 's middags kreeg ik geen brok door mijn keel. Omdat ik alleen maar aan zich zit te denken. Tilke, ook 's avonds kreeg ik geen brok door mijn keel. Omdat ik alleen maar aan dich denk. Tilke, 's nachts kan ik niet slapen. Omdat ik burst van de honger. Kun je even een Tilke geven? Ja, even Tilke. Ja. En de eerste keer kussen, weet je gewoon. Tilke, weet je toch die de eerste keer kusje? Ja, dat wist je nog. Ja, mijn eerste kussen was goed, man. Ik los pap weer. Ik zeg, pap, kussen met een vrouw. Hoe pak je dat aan? Ja, dat is pap, heel simpel. Gooi naar een vrouw die ik leuk vindt. Toch nog moeilijk. Maar er was er één, mensen. Die was... Die mocht ik. Dus ik denk, die pak ik. Hè? Dus ik door de touw, want ik door heer. En door stok ze. En ze was knap en mooi. En ze zit zo van... Hoi, Charlie. Dus ik door zo'n touw zo. Ik schuifelde de touw. En op een gegeven moment, ik stond verder. En ik wist, dit is het moment. Nou moet ik er kussen. Zij de moel open. Dus ik pak er zo vast bij de oren. Ik steek niet rond. Tilke, ondertussen ze het nog, ja. Ik zet hem, ik val, ik zie zonder binnen. En dan mensen mooie rondjes draaien. Met de klok mee. Behalve in Engeland. Dan moet je de andere kant. En op een gegeven moment, mensen, merk je aan haar, die vindt je het niet fijn. Dat merk je. En nou, die dood me van zich af, die was boos. Ik heb die nog nooit zo boos gezien. Mijn oma. En ik weet ook nog de eerste keer. Tilke met zich ook niet de eerste keer. Kan je even vertellen? Nou, zal ik heel snel mijn eerste keer vertellen. Ik heb dit veel tijd meer. Heel snel mijn eerste keer. Hè? Dus ik met hun naar de kamer bij je wel. En het was knap en het was mooi. En het ging neer met me zitten bij je wel. Dan kijk ik aan en het had van die luppen. Weet je wel, van die kooikarpenluppen. Van die... En die had twee van die flinke, van die royale, van die dikke wenkbrauwen. En ik dan zo eerst dat jurkje uit zo. En toen zo de BH uit. Even wachten nog met Roet, even wachten. Ik zeg, even draaien. Dus... Open. Nog 6. Nog een halve mensen eigen wiebel open. Ze draait zich om de BH geduwd, giet er een wekkertje. Jo, zit ze, half uur is voorbij, is dan €100.
Ja, mensen, ik vond het fantastisch dat ik hier aan jullie allemaal mijn eerste keer mocht vertellen. Ik hoop jullie nog een keer te zien, maar voor nu zeg ik houdoe en bedankt!